Daar komt de metro! Nee, dat was... Ja, ik trek ze gewoon mee. Dit is spiegelbeeld. Ja, en de lift. Oh. Dat was weer zo ding. Oh, kijk, waar is die nou? Ja, hier moet Kijk maar mee. We get into metro. Ja, jongens. Ja, sta maar hier. Ja, we zitten in het Wat heb jij in je drink gedaan? Je bent gesloven, kun je beter gaan. Wat heb je geschoven? Suiker. Suiker. Goede suiker. Twee cocaïne. Grappig. Wauw. Ik heb nog helemaal geen tijd. Ik had nog niet besteld. Gaat best snel. Je ziet mijn camera in beeld. Ja, maar dat is Kijk uit, u kan het vallen. Oh, nee. Dat gaat toch niet? Man kann dann sagen, geht dann tot. Das hat er gar nicht. Gezondheid. recht voor Duits. Gezondheid. Gezondheid. Gesundheit. Gesundheit mal fragen. Gesundheit. Gesundheit. Ik ben recht voor Duits, dus ja. Ja, das ist nicht Gesundheit. Zijn wij ergens voor Duits? Sei ze. Ik ben ook al ergens voor Duits. Ja? Listen. Dames en heren, we staan nu live in deze metro. Dames en heren, we sind in der Metro eine Reportage machen von einem, was ist das? Das ist eine Metro, einen Reitstelle, was baust. Die geht von einer Station zu einer anderen Station und dann kannst du hier schnell fahren. In Deutschland und in Paris hast du den Metro. In New York und Amsterdam hast du da auch den Metro. Ja, was kannst du? Ich bin ein Kontrolleur von der Metrostelle. Hast du der Karte, junger Mann? Nicht mein Ihrer. Nou, das ist Dankeschön von dir. Einen Dank, meine Hure. Einen Dank, meine Hure. Meine Fuhr. Meine Fuhr. Wat lachen jullie? Alles komt op tape, hè? En ik ga het op YouTube zetten en verspreiden via het internet. Oh jee. Ik zou bang worden. En Hives? En Hives, ja. Ik ga naar Duitsland naar huis. Ik ga het Duits niet. www.youtube.de Deutsche YouTube. Der YouTube. Waar, wat doe je in Duitsland? Ook echt om BB gaan doen. Ja. Je komt met dat ding. Dag meneer. Wir staan in einer Station und in dieser Station, das ist sehr dunkel outside. Oh, Und als ich gehe... Ben jij Duits? Nee, ich bin kein Deutsch, ich spreche kein Deutsch. Het is allemaal lulkoek wat ik spreche. Ja. Gezellig met z'n tweeën. Sei sie fett cool. Das ist geil, Mann. Ist geil. Zie je weer brandweer. Das ist Bahnhof. Fette Bahnhof. Ik vind... Ik wil er een lege. Hey Bram! Oh, wat doe jij hier? Kijk eens, kijk eens. Ik hier? We zijn naar voren leunen. Dat weet ik zo goed niet. Ja. Oeh, allemaal stukjes. Hallo. Ah, iedereen schoenen filmen. Van wie zijn deze schoenen? Van jou. Van wie zijn die schoenen? Van jou. Van wie zijn die schoenen? Van mij niet. Van jou. Van wie zijn die schoenen? Van jou. Van wie zijn die schoenen? Van mij. Vond je dat echt serieus de moeite waard? Ja, dat is wel echt leuk over 20 jaar. Dan denk je van, what the fuck? Ja, dat denk ik nu al, Killian. Hey, hoe is het nou? Ja, hoe heet het nou? Wat is je naam eigenlijk ook alweer? Ik weet niet hoe die heet, maar ik weet niet hoe de schoenen die heeft. Beginnen we met A? Ja. En tot Noek? Goed, er is Anouk. Haha. Opwarmen. Ah, is kapot. Kapoetse. Kapoetse is die, hè? Ik ben net bij de McDonald's zeker. Ja, dan zo even terug. Oh, je bent... I love what? En L. Je bent zo meteen uitstappen. Dan zit er niks meer op. Hier weer uit, jongens. Je bent zo oud. Hey boys! Heb je lekker Big Mac gehaald? Ja, Baran heeft wachten, jongen. Het is wel lekker warm wel.
Killian, rotzooi met die camera. Dingetjes. Kijk, Kil. Een kameel. Die staat ook op mijn pakje. Hij was echt veel groter Nee, Joost heeft er een. Ja, maar die heeft ze wel niet met. Hoezo, wat moet je vinden? We gaan helemaal uit. In Berlijn. Jawel. Vraag aan mensen. Of zijn een wasserpijpen? En hier liepen ze vroeger, 20 jaar geleden, of nog langer zelfs. Noem eens een tijd, 60 jaar geleden. Stond hier een grote muur. Nee, want toen was de oorlog nog bezig, toch? Oh, maar dan stond hij er toch? En dan werden ze Nee, dat was zelfs de Tweede Wereldoorlog nog. Maar waar was dan zo'n klein huisje? Dat is Dat kleine huisje is denk ik een van de eerste huisjes. Oké. Maar toen het echt volop Koude Oorlog was, had je hier een enorme Betalen was dat ook. Ja, even. Ja, misschien wel. En nu rijden gewoon auto's langs. Ja. En alles is weer open. Ik ben niet koud, ja. Ik heb hem betrapt. Ik heb hem betrapt. Het is geen echte Amerikaan. Hij drinkt koffie. Van die Amerikanen. Een nep Amerikaan, want hij drinkt koffie. Ja, we hadden in die tijd ook al Starbucks. Kijk maar naar dat ding daar. Dat koffiebekertje. Dat is ook gewoon al die tijd. Ja, en dat was mijn vader toen. Ja, ik ga het naar je vader laten zien. Is het niet gewoon zo dat je hier gewoon als je nou gewoon sneakt die allemaal achter die zandstapel. Ja, zo op. Gaan we alle andere kant op rennen. Ik ben die Westen, ja. Ik ben de Westen. Wanneer wordt het lekker weer, Gil? Ja, het zou 4 graden vanaf worden. Fuck. Wat seks doe? Wat seks toe? Nee, sorry, praat eens in Nederlands. Jongens, 5 minuten later zet je. Doodgereden. En zo ligt om. Zo. Doe hem zo eens op, Bob. Wacht, ik maak er even een fotootje van. Oh, gaan bieden. Ja. Zeg. Bob, kijk even dan. Heb je dan ook Negeert ons. Dan niet. Hey. Nee. How much are these? En het is. Dit is goed. Dit ook, die heeft aan mij. Voor 5 euro. Wat een leuke. Hij begon met 25, daarna ging hij naar 20 en nu is het 5. Ja, dat had je, weet toch wel in Frankrijk, bij die Eiffeltoren, waar al die mensen, al die krauwtjes, al die Ja. Ja. als ze echt zullen verkopen, zeggen ze 15 euro, loop je weg, is het in één keer 5 euro. En als de politie komt, zetten we met z'n allen weg. Ja, allemaal denk ik. Ja, en hier allemaal weg. Die muts stinkt.